Stenbock. Het is een week waar jullie Stenbock worden successfully overcome. Een oude coworker. Voor sommigen van jullie is een ram. Nou, als je bekijkt hier Stenbock, een situatie van het verleden met een stier. Verdriet voor een stier. Mensen recognize the connection met een stier in een ram. En wat een stier en een ram in de corporation institution heeft tegen jou gedaan. Oude conflicts met oude coworker. Mensen recognize de leugens en deceptiveness van jouw oude coworkers. En how een ram have you taken gewerkt. Mensen nou recognize verdriet voor een tweelingvrouw. Mensen recognize dat een tweelingvrouw uit de waarheid niet gesproken over heleboel geld. Problematieke situatie voor een weeskal en een tweelingvrouw. Dus hier zien wij heleboel geld. En de geld heeft mee te maken met een ram en jong Stenbock. Ram, jong Stenbock, ram en een stier. Had gecollaboreerd en had heleboel geld genomen om de volste benodigdheid. Mensen ook krijgen inzicht wat is gespeeld. Mensen verdriet voor een tweeling en een weeskal. Een tweeling en een weeskal is nou gepakt. Mensen ook recognize dat een tweeling, een weeskal, een stier en een ram het heleboel geld verdient over je rug of over je zaak. Leugens en deceptiveness. En this is the energy van de 6 van Pentacles. Waar mensen recognize waar heleboel geld is gegaan. Mensen nou recognize dat de weeskal man heeft geliegen en bedriegen en gaf een tweelingvrouw heleboel geld dat jullie Stenbock moeten hebben gekregen. Problematische situatie voor jong Stenbock van de verleden. Heel veel van jullie Stenbock overkomen een maagpersoon en wat de maagpersoon heeft gedaan. Mensen recognize dat een maag samen met een ramvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Een groot onderzoek is nu geplaatst tegen een scorpion. Een scorpion heeft heleboel geld genomen wat jullie Stenbock moeten hebben. En een scorpion moet jullie Stenbock heleboel geld moeten teruggeven. Mensen, groot conflict in de huis van de boodschappen. Mensen recognize wat de boodschappen heeft gedaan in het verleden. De boodschappen en de leier is in een groot conflict over heel veel geld. Een bank financial institution gaat jullie beschermd of een corporation gaat jullie Stenbock beschermd. Stenbock dat was opgelegd heleboel geld door de verbruikster van je documentatie of je huis of je business informatie. Dus heel veel van jullie Stenbock het is zo is als mensen copy je documentation van je huis, documentation van je zaak en verbruik het en hebben heel veel geld verdiend. Deze mensen worden gepakt. Het heeft mee te maken met crave, heeft mee te maken met de weeskal en het heeft mee te maken met de stier. Deze mensen worden gepakt in deze weg. Emotie is hier omdat heel veel van jullie Stenbock gaat nou op te komen wat een oude coworker, dat is een ram, heeft gedaan. Jullie gaat nou inzicht krijgen en door dit een groot onderzoek wordt geplaatst op een scorpion. Nou, mensen, een ram en een waterman is nou een heleboel problemen. En waterman, daar is emotional situatie. Heel veel van jullie Stenbock, een waterman of een groep van mensen heeft verdriet over wat is bij jou gebeurd. Een corporation verdriet over een situatie en recognize wat een ram heeft gedaan tegen jullie. En dat een ram heeft gemanipuleerd een situatie en creëert heel veel illusions surrounding u en je informatie. Hier zie je dat heel veel van jullie komen achter wat een maag heeft gedaan. Een maag, een corporation recognized wat een maag en een ramvrouw heeft gedaan. En dit is zeer verdrietig voor hun. Omdat deze maagpersoon en deze ram hebben je tegen gewerkt.
En zo het says nou, mensen beginnen terug te gaan kijken iets over een scorpion van de verleden. En een weeskal, man en een ramvrouw is nou in een heleboel problemen. En ik zie dat in de huis van de kreef. Een kreef wordt gepakt. Want een kreef moet jullie Steenbok heel veel geld gaan teruggeven. Omdat die recognize dat kreef. Had jullie Steenbok huisinformatie en zakeninformatie verbruikt om te verdienen heel veel geld. Een weeskalman is nou in een heleboel probleem met zijn vrouw. Een weeskalman is onder groot onderzoek. Mensen recognize dat een weeskalman aan een tweelingvrouw heel veel geld kan geven. Verdriet voor een tweelingvrouw en een weeskal. Omdat mensen is nou achtergekomen wat een tweelingvrouw en een weeskal heeft gedaan. Heel veel problematische situatie komt boven water. Omdat mensen krijgen inzicht. Dat mensen profiteren door je huisinformatie en je zakeninformatie te gebruiken om bij geld te komen. Dus de 3 van Pentacles is dat er is heel veel conflicts over geld. Verdriet voor een boodschappenvrouw, want de boodschappenvrouw recognize en verdriet voor een ramvrouw, omdat de ramvrouw nou recognize dat hier is een eind. En deze ramvrouw is in heleboel problemen met de corporate institution, omdat mensen krijgen inzicht wat deze ramvrouw heeft gedaan. Dus Steenbok, je komt uit op een problematieke situatie en heel veel van jullie Steenbok gaat recognize dat je vrienden en kennis was over geld. En heel veel van jullie Steenbok gaat recognize dat je vrienden en kennis heb je verkocht voor geld. Oké, so it says die hebben je uitgerot voor geld. En heel veel van jullie Steenbok mensen gaat achterkomen wat je vrienden en kennis hebben je teken gewerkt en verkocht je. Door jouw teken te werken. Door ze is betaald om jouw teken te werken in het verleden en het komt allemaal uit. Verdriet voor een weeskal person, je succesvol overkomt een weeskal en een tweeling. Een tweeling en een weeskal wordt gepakt. Die recognize dat een tweeling en een weeskal creëer some sort of an illusionary situatie om daar bij te komen. En communicatie tussen een tweeling en een weeskal levert op heel veel informatie. En nou mensen komen achter hoe een tweelingvrouw en een weeskal is met zoveel geld is bijgekomen. Een steerperson is nou verdrietig. Een steerperson is verdrietig omdat een steerperson is in hem heel veel financiële problemen omdat een ram mensen afgelegd aan bedrikker. Een tweelingvrouw pakt een ram person en recognize dat een ram person aan de waarheid niet gesproken. Heel veel data en informatie komt uit in deze week over de logens en deceptiveness van een ramvrouw. Mensen gaan recognize dat een ram en een weeskal sprak de waarheid niet. Communicatie. Mensen gaan nou recognize dat een weeskalman was niet goed bezig. En dat een weeskalman samen met een ramvrouw. En somehow deze ramvrouw komt op als co-worker, ex-co-workers. En mensen nou recognize omdat een weeskalman recognize dat een kreef niet de waarheid gesproken en een kreef verdient heel veel geld onder volste benodigdheid. En nu een tweelingvrouw zit samen te werken met een weeskalman om een kreef even heel veel geld even om terug te geven. Geen succes voor een ramvrouw met een abatement person. Omdat abatement person now recognize dat een ramvrouw had gemanipuleerd een situatie. En mensen recognize de samenwerking of een ram en een weeskal. Geen succes voor deze mensen. Je staat steviger in deze week Steenbok. Namaste, tot volgende keer.